Oké, mensen, allen. Hallo. Ho, ho, ho. Een vrolijke kerstgroet in Middelland. Buurtbewoners liepen daar samen een kerstparade. En dat deden ze niet zomaar. In de wijk zijn namelijk heel veel burgerinitiatieven. En die komen vanaf het nieuwe jaar samen in het Huis van de Wijk. Daarom krijgt ieder initiatief waar de bewoners tijdens de parade langslopen een speciaal naambord uitgereikt. Heel hard door de timmermannen van het wijkpaleis aan gewerkt om dit... Applaus! Iedere wijk in Rotterdam krijgt een huis van de wijk als het aan de gemeente ligt. Die wil daarmee het welzijnswerk in de wijken organiseren, dicht bij bewoners. In Middelland hadden ze al een flink aantal welzijnsorganisaties en dus besloten de bewoners de gemeente een handje te helpen. Het zijn natuurlijk initiatieven die op dat moment wilden gaan samenwerken. En is er voorgesteld aan de gemeente, mogen wij met elkaar één huis van de wijk gaan vormen. Maar wel met behoud van plek en ook met behoud van eigen identiteit en eigen aanhang. En er is heel het jaar heel hard aan gewerkt aan die samenwerking. En omdat het nu kerstmis is en omdat toch de boodschap is naast liefde, wij met elkaar, dachten we dat het leuk was om met elkaar... Die plekken te bezoeken met een versierde bakfiets. Met de bakfiets aan de hand gaan de bewoners langs bij ongeveer 11 organisaties. Eén daarvan is werkgroep Jongeren Middelland. Nou, de jongeren van Samier heten ze in de volksmond, de jongens van Samier. En zij serveren ons thee. We zijn nu in Middelland. Ja, oké. Werkgroep Jongeren Middelland. Ja, wij zijn allemaal jongerenwerkers. Allemaal geboren en getogen hier in de wijk Middelland. Een aantal maanden geleden zijn we bij elkaar gekomen met de gedachte van iets terug doen voor de wijk. Toen zijn we werkgroep Jongeren Middelland begonnen. Er komt een nieuw soort van alle groepen samen, zeg maar. Jullie gaan daar ook bij horen. Wat vind je daar precies van? Samenwerking is altijd goed met elkaar. Als je een organisatie of een groep bent die het liever alleen doet, dan denk ik dat je niet gaat redden. Alleen ga je vooruit, maar samen ga je sneller. Dus toen, op het moment dat we dat hadden gehoord, huizen van de wijk Middelland, allemaal bij elkaar, ja, waarom niet? En is het heel erg nodig, dit initiatief? Ja, als ik kijk naar wat de geschiedenis was van Middelland en wat er nu is, dan is alles wegbezuinigd. Dus het is zeker nodig. En het jongerenwerk, in mijn ogen, zijn de oren ogen van de wijk. Het geldt ook voor het oude werk, voor het kinderwerk. Als je dat allemaal wegbezuinigt, weet je, dan leeft iedereen op zich. Ja, en hoe maak je contact met elkaar of hoe kom je bij elkaar? En bij jongeren is zo'n centraal punt is goed meegenomen. Afgelopen zondag hebben we het over radicalisering gehad. Ja, als je niet zo'n pand hebt of niet de vertrouwde personen, dan kan je nooit proeven voelen wat er zich in de wijk afspeelt. Dus preventief zijn we ook heel goed bezig. Hey. Zo keuvelen de buurtbewoners nog even verder. Van de kerstmarkt naar het wijkpaleis. Van clubhuis GFS naar Oosterwand en Singeldingen naar Zorgvrijstaat. Een kleine greep van organisaties die allemaal een hart hebben voor Middelland.